We zijn hier vandaag op vakdag aan Delden met een overweldigend prachtig weer. Het wat heel slechte weervoorspelling was, maar het was zonnig en we hadden gelukkig mooi weer, niet te warm, goed keuringsweer. Ik begreep dat er bij de veulens een goed resultaat was van 11 eerste premies, waarvan meende ik 5 bij de hengsten en 6 bij de merrieveulens. Wij zelf hebben de 4 tot 6-jarigen gekeurd. Hele goede kwaliteit waar we eigenlijk heel blij mee waren, want het was een hele goede groep paarden. Er zijn van 10 doorverwezen naar de centrale keuring. Dat is heel succesvol voor deze fokvereniging. Toen hadden we de oudere stermerries, ook daar hebben we eentje van door kunnen verwijzen. Dat was ook een hele mooie merrie. En daarna de kroonmerries en die konden gelukkig allemaal er naartoe en dat is ook heel goed. Kroonmerries die horen eigenlijk niet in het verval te raken en dat zijn ze nu niet. En je kunt zeggen van goede kwaliteit kroonmerries. De 3-jarigen hadden ze bijna 50% ster, begreep ik. 12 van de 25, waarvan 6 met een eerste premie. Dat is, ik denk voor deze vakvereniging een heel goed resultaat. Dus ik denk dat deze vakvereniging blij kan zijn met de resultaten die ze vandaag behaald hebben.